En dan merk je weer dat er wat zij invloed had. Je hoort er even wat lichter aan, wat storen aan. Het jet er al je bij. En de komende dagen, nou mensen, morgen wordt het jest en snel wordt het wat beter als we eerst dachten. Wel, de boel maar eens op mijn richtje zettend. Het weekend, joen en vannacht. Ja, joen nog een paar opklarings, daarna bewolking, zuiden toch wat ruim of lichter ruim, stelt nog net al te volle voor. Temperaturen 8 tot 10 graden. En de wind uit noordelijke richting waai, ja, die wordt toch stadig gewoon al wat sterker, matig gewoon vrij krachtig. Kan wel eens even krachtig worden in het kust- en maatgebied. En dan morgen, een yesdag, zou ik het wel nemen. We hebben bewolking. De zinnen komt er net of nauwelijks aan te pas. Beginnen maar vanuit dat hij het net helpt. En we hebben in de maand een paar buikjes of het licht ruim. Dan een lange droege periode. Let er in de midden, in de hoentijd weer wat ruim. De temperaturen, dat houdt net over roen uit koel voor deze tijd van het jaar. Een koude dag is maar 14 graden. Maar dan binnen we er nog net. Een krachtige onthudde wind in het kustgebied. En die komt dan uit het noorden en noordwesten waai. Een waskoging dus van de wintersporter. We zetten terug naar Stein. Dat lijkt het beter. Misschien een buiken, maar verder is toch redelijk wat zinnen. En meestentijds aardig, nee, gewoon droeg waar. En de temperaturen, die kom ik wat hoger te lezen. Ik denk dat we uitkomen zo tussen de 15 en de 17 graden. Ja, dat is nog wel aan de koele kant, maar het is beter als sneeuw. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Man, je ties en maasje. 3 dagen met droeg waar. En de simmer wind weer terrein. De zinnen wind terrein. En de temperaturen rennen op naar zo'n 18 of 19 graden. Maar de meeste zinnen op waarsje. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.